Een dodelijk ongeluk is als een vloedgolf die troch de meerskip slacht. Maar hoevolle levens worden er rekken? Welke sporen leed het achter? Oh ja. Zo. Ja. En dit is een nummer 14. Ja. Omdat ze 14 hier worden is. En dus voor altijd 14 bloed bij ons. Wij binnen weerom op woensdagmiddag 13 april 2016. Het verschrikkelijke nijs dat Jildau verstoorn is verspreidt zich razend vlug. Binnen een uur hadden de meeste klasgenoten en docenten van OSG de compagnie in het Jereveen al troch dat er met Jildau iets slims bad is. Een collega van mij, Jos, die belde mij. Hij zei, Gerlinda, ik weet niet hoe ik het moet uitleggen of hoe ik het moet zeggen. Maar er is een ongeluk gebeurd bij Erntsum. En nu heb ik gehoord dat Jildau daarbij overleden is. Nou, dan liet hij een hart eerst 3 slagen in de ronde. Ja. En dan denk ik van, nou, dit zal wel net zo wezen. Dus het eerste wat ik deed, hij is mijn eigen leidinggevende belje, Peter de Jong. En Peter vertelt wat ik jet hier. Daarna heb ik politie bellen. Van, met mijn luisteren, ik ja dit en dat. En klopt het? Is dat een leerling van u? En die mocht mij direct net wat vertellen nog, want dat is dan protocol. Dus toen heb ik weer opgehangen en toen heb ik weer contact met Peter gehad. En toen zijn we wisten, we gingen vanuit dat het zij is. En we gingen squallen. En toen heb ik eigenlijk redelijk snel zelf de telefoon pakt en heb ik mij thuis bellen van Jildau. En dat is een heel dreig gesprek. Want dan wist van, ik krijg nog meestal aan de lijn, waarvan ik te jaren krijg, dat hun famke overleden is. En ik zei tegen jullie, ik zei bij jaren dat er een ongeluk wist het en dat het Jildau is die het om het leven kwam is. En toen zei ja, dat is weer. Nou ja, dan condoleerst en dan hest. Een heel dreig gesprek waarbij je van beide kanten zitten te googlen aan de telefoon. En dan is het weer waarom naar die collega's. En dan is het bedenken van hoe doen we dit morgen. Want je hebt als professional ik een taak om te zorgen dat de mijlkoor te verdwijnen toch wezen kist, ondanks het verschrikkelijke nijs. De volgende morgen werden alle lessen skrossen en jaren de 160 ben op Jildau squallen dat het verskorrende nijs echt wier is. In de onwijzigheid van de docenten en slachtofferhulp wordt er een speciaal kamertje inrichten en krijgen ze alle keer de ruimte voor haar vragen en verdriet. En leerlingen hebben gepraat met elkaar, die hebben gehuild, ze hebben gezeten, soms werd er niks gezegd, hebben ze gewoon de hele tijd zo gewoon maar gezeten. En ja, het nieuws op zich in laten werken. En we hebben ze alle ruimte proberen te geven om, nou ja, te doen wat ze op dat moment moesten doen. En hoe kon jij daar als mentaal goed mee omgaan? Ik vond het heel moeilijk, omdat je ook je eigen emoties hebt. Maar op dat moment stond ik ook voor de klas. En is het ook je werk om die groep te draaien en om te zorgen voor leerlingen. Voor mijn gevoel had ik moest ik de zorg op me nemen. In ieder geval om als leerkracht of als mentor die leerlingen te begeleiden. Ja, dan zet je jezelf denk ik toch eventjes iets aan de kant om er voor die kinderen te zijn. Ja. En dan merk je dus dat dan een team heeft wat stiert van leerlingen. En dan zijn alle collega's die staan er van de bijen om te luisteren, om te praten. Het verhaal nog eens een keer uitlezen. Nog een keer vragen beantwoord je. Dat merkst, maar dan merkst ik dat leerlingen, en juist van bijen werd het soms juist net van verwachtest, heel goed er voor elkaar wijzen kunnen. En dat binnen
In welke zin kon je dat merken? Nou, dat er een heel bot goelen moest. Dat een van de meer stoere jongens een eremom zijn been heen sloeg. Van, ken ik even wat van die dwames, ik even een glasje water hè. Ja, nou, dat soort hele lietse dingetjes. Als je nou terugkijkt naar het proces met die kinderen, is er dan ook een moment die jou het meest bij is gebleven? Als het om mijn emoties gaat, heb ik echt een moment die ik heel bijzonder vond. Dat 2 jongens met elkaar aan het praten waren. En ik stond aan de andere hoek van het lokaal. En vanuit het niets ontstond er een hele grote ruzie. En die jongens begonnen te schelden en die wouden elkaar aanvliegen. En ik dacht echt, wat gebeurt er? Ik heb de aanleiding niet meegemaakt. En een andere jongen staat op en die zegt, en nou is het afgelopen. Jij moet normaal doen en jij moet normaal doen. En toen begonnen die 2 jongens beide hartverscheurend te huilen. Maar we missen Yildau zo. Nou ja, en ik krijg nog steeds kipvel van als ik aan dat moment denk. Dat raakt me gewoon heel erg, omdat ik denk, ik was erbij en ik had de leiding in de klas en het ontstond. Maar ik hoefde eigenlijk niks te doen. Het liep om mij. De situatie ging om mij heen en het regelde zichzelf. De leerlingen gaven zich bloot, die durfden te huilen, die durfden het aan te geven. En een andere leerling, die zag het gebeuren en die sprak ze aan. En het was een heel emotioneel moment, maar heel bijzonder. Ja. In de dagen na het versterren bleef de squalle in nauw contact met Yildau en haar familie. Die lieten al snel weten dat alle klasgenoten ook in de dagen van de uitvaart tegen welkom binnen om afscheid te nemen. Het is voor de jonge leerlingen een intense ervaring. Yildau, haar mem en haar familie, die waren op een hele mooie, natuurlijke manier om mij het overlijden. Dat Yildau lag net in een kist op bed, maar ze lag op haar eigen bed. En dat is een gegeven wat wel belangrijk is om te delen met de thuissituatie van uw andere leerlingen. Want als ze daar dus komen, dan is dat wel het beeld wat ze sjoggen. En dat heb ik gewoon zo gewoon mogelijk omschreven in een mail naar alle ouders, zodat dat net een plotseling iets is dat ze daar komen. Maar dat ik dat zo bad lag. Ja, en dat staat dus heel goed zijn koerst. Dat is de bewijs van spreken helemaal onreisje koerst. En dat wie maar de uitvaart ik zo. En dat hebben we wel sadien, dat ik in een mail naar de ouders daar zetten heb van, wist je, het kan zo indrukwekkend wezen, soms. Het is heel mooi dat iedereen komt. Iedereen die het graag komen, wil moet ik vooral echt komen. Maar we willen heel graag dat er van u thuis een vertrouwd iemand erbij is. Werd ze daarna hun verhaal, ik ben bij kwijt kennen, en die hetzelfde op dat moment meemaken. Want wij als personeel hebben onze eigen emotie ik. Tuurlijk. En wij kennen heel slecht dan alle band daarbij ik in de gaten houden. En daar viel hij wel verantwoordelijk voor. Wie ik een hele bijzondere uitvaart. Dit is iets wat ik nog nooit zo beleefd heb. Maar het hinder van Yildau weer erbij. En daar hoenen om. En alle familieleden vertelden wat. En het weer alle geblommen. En ja. En als just de ik in zo'n weerkomsten is, maar just dus leerlingen van u, ouders troosten van orenbijen. En ja, dat is de eenheid van het verdriet is dan wel heel sterk. Ja. Op de dag van Yildau haar uitvaart is er met de band ook een betinking op squallen. De jongens uit haar klas planten een boom die het 11 uur rond de dag van het ongeluk erop na bloeien stil. En ik bij Yildau thuis wordt zo'nzelfde boom planten. En dan moet het gewone leven op squallen stadig gewoon weer oppakt worden. We zijn nu een jaar verder. In hoeverre is jouw klas veranderd? Ik kan aan een aantal leerlingen merken dat ze wat ouder zijn geworden. Dat ze beter die gevoelens kunnen uitleggen. Of dat ze eerder volwassen zijn geworden. En ze zijn natuurlijk nog steeds pubers. Maar in bepaalde situaties merk je gewoon, ze hebben heel wat meegemaakt. En wat had het mij duiding als meis? Nou, een heel soort. Het heeft met mij, als in mijn rol van leidinggevende van een squalle, dan komt het erop aan. Dan is het, dit is iets wat net in een boekje leren kist. Dit is net iets wat in een opleiding versleutelen zit. Dit is menswezen.
en tegelijk professional wezen kunnen. En dat weet je net hoe je daarin binnen van tevoren. Het is ik net iets wat je onnaitocht hebt. En dat wil je ook ik net onnaitenken. Ik weet wel dat ik voor mijn leerlingen ga en dat leerlingen belangrijk zijn. Maar wat een band je op kan bouwen, van het gevoel, wat het met je doet. En wat het dus doet als je een leerling op die manier moet missen. Ja, dat maakt wel dat je anders kijkt. En dat ik soms misschien wel anders praat met ze. Omdat je weet dat je heel erg, op die manier ook heel veel met ze deelt. En ik heb een aantal leerlingen echt wel heel veel kunnen delen. En een voorbeeld ervan is dat ik vorig jaar mijn klas ook bedankt heb voor het hele fijne jaar. Ik zei, het was een afschuwelijk jaar. Ik zei, wat heb ik met jullie ook een mooi jaar gehad. Want we hebben dit samen zo mooi kunnen doen. En dat een meisje ook zei, maar ik wil u bedanken, want wat heeft u dit knap gedaan. En dat vind ik dan, voor een meisje van 15 vind ik dat dan ook wel een heel groot compliment. Ja. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.